Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, we zijn er weer met een spliksplinter nieuwe vlog. En wat je ziet, ik heb hier een nieuwe mutsen gekocht. En dat is godverdikke een goed mutsen. Maar, we gaan dus weer naar de meeting van Team Pestrock en Has erop. Dat we weer dik in orde zijn. Ik ben dat 200% zeker. En weer hetzelfde eruit op het uit. Als je ding ziet, dat je er niet aan staat, dan ben je opeens van, oh nee, dat is niet veilig. Geen probleem, geen vliegenbaan gasten. Dat is allemaal geregeld. Dat is het afgesloten terrein. En dat is een stuntman, nee, ja, echt een stuntpiloot, ja. Hallo, tot in de meeting, gasten. Je valt erop, hè? 3, 1, go! Vanaf nu kan het. 3, 2, 1, go! Oh, die van zwaar. Dat valt niet op. Nee, dat valt niet op zoals hij rondkijkt. Ja, aan de nieuwe kant. Ai. Amai gasten, het ziet er eruit wel een grote fan zijn hier, moet nu kijken.
Voilà, de meeting is afgelopen. Ik pees dat ik weer hier en daar is gewoon beeld heb. Hier en daar kan je een beetje stond deur te skarten met z'n wielen. Officieel noemen ze dat een burn-out. Ik vond dat enorm machtig. Verleden week waren er inderdaad ook burn-outs, maar ja, ik wou overal laten voor te filmen. Nu van de week, ik kwam erbij, gasten, ik kwam erbij. Ik vond dat echt stuffiestig weer. Allee, tot de volgende meeting. En nog maar een keer, het politiebaan, allemaal een officiële stuntman en het afgesloten wegen. Ja, vergeet zeker niet te liken en te abonneren naar heel de Rutte Patat. En ik zou zeggen, tot de laatste video. Allee, tot in de draai, gasten.